Papa moest voeden. Papa moest voeden. Ina libi voor een oma. Papa de van nodu. Papa. Ina libi voor een ping. Happy Father's Day. Een fijne vaderdag toegewenst. Ik heb in de Bijbel gelezen over Abraham, Isaac en Jacob. 3 generaties vaders, de aartsvaders of de grote vaders van de Bijbel. En ik heb gekeken naar mijn eigen familie. En ik keek terug naar een foto van mijn eigen vader en moeder. En die hebben 6 kinderen gekregen. Ik ben daarvan de laatste. En dat is dus de 2e generatie. Maar vervolgens heb ik zelf samen met mijn vrouw weer 3 kinderen gekregen. Grace, Andrew, Esther en Annelies is onze schoondochter. Andrew is getrouwd met Annelies en die hebben ook weer 2 kinderen. Dus de 3e generatie vader. Wat ik wil zeggen, vaderschap gaat door. Om vader te zijn is natuurlijk een bijzonder voorrecht. Tegelijkertijd is het dat er een enorme uitdaging daaraan gekoppeld is. En ik zou dit keer, Vaderschap 2020 of Vaderdag 2020, willen proclameren. Laten wij als vaders gezinsherders zijn. Laten we als vaders herders van onze familie worden of zijn. Laten we als vaders inderdaad kijken naar degenen die aan ons direct zijn toevertrouwd. Onze vrouw, onze kinderen. En dan, om daaruit vooral te leren, zou ik adviseren, kijk naar Psalm 23. Het is gericht op God als herder. De Heere is mijn herder, zegt David. Maar we gaan voor dit jaar, Vaderdag, het opzetten. En we nemen die psalm en we plaatsen onszelf als herders in die positie. Dat onze kinderen ook zo kunnen zeggen, mijn vader, die is de herder. Aan mij ontbreekt niets. En alle andere dingen die erin voortkomen, het zou geweldig zijn als onze kinderen kunnen zeggen, zo'n herder is mijn vader. Een gezegende vaderdag toegewenst. Want tranga exemple, ina libi makanda. Sa papa en taki, dat papa moest doen. You de van nodu, wie saipsa, you moest voeden.